Woorden mij uw heilige geest, dan zal ik zachtmoedig wees en mijn woorden zacht en teer. Laat die stem gehoord wordt, Heer. Mag mijn schreden steeds voortaan heiland op uw voorbeeld gaan. Is van waarheid wonen mij, dat ik waarheid levend zij. Laat die kracht in mij, o Geest, ook waarachtig merkbaar is, dat ik steeds met broeders zin, hier mijn naaste